Het is voor mij weer een groot genoegen om u weer te kunnen toespreken, ditmaal hier op Curaçao. Ik kijk ernaar uit om gedurende deze dagen goede en constructieve gesprekken met u allen te kunnen voeren om ons duurzaam contactkracht bij te zetten en onze Koningsrijksaangelegenheden binnen het Forum van het Interparlementaire Koninkrijk Overleg aan te sterken. Het is duidelijk dat de belangrijkste gespreksthema's democratisch deficit, onderlinge regeling, Rijkswetgeschillenregeling, slavernijverleden en kolonialisme zullen zijn. De grootste vraag, althans voor wat Aruba betreft, is hoe wij binnen het Koninkrijk het democratisch deficit kunnen verhelpen en zo de knelpunten in de relatie kunnen verminderen. Aruba heeft al een decennia geleden een oplossing voorgesteld, de motie Wever-Thijssen, voor een geschillenregeling dat het bestaande structuur voldoende mogelijkheid biedt om dit tekort te verkleinen. Het werd aangenomen in de Tweede Kamer. Een goed begin zou je zeggen. Een goed begin heeft een goed behagen, maar het eindje zal de last dragen. Tot heden is de geschillenregeling een status quo, omdat het om de machtsverhouding binnen het Koninkrijk gaat dat tot heden heeft geleid tot besluiteloosheid. Het verwerken van ons slavernijverleden en kolonialisme en de naweeën hiervan zijn aandachtspunten voor toekomstige relaties binnen het Koninkrijk. Het is moeilijk het kolonialisme te verwerken door een mooie toespraak of een herdenkingsfonds in het leven te roepen, terwijl wij telkens te maken krijgen met ons koloniale verleden die nu in een moderne jas, zoals de consensusrijkswetten, voorkomen. Eenzijdig worden landsaangelegenheden omgezet in koningsrijksaangelegenheden, waar de eilanden hun eigenaarschap verliezen. Duidelijke voorbeelden hiervan zijn de Coho en de Raft. Tot heden staat Aruba onder enorme druk voor de acceptatie van de Raft in ruil voor herfinanciering. Een grote meerderheid van de staten staat voor de landsverordening Aruba financieel toezicht, maar tot heden is er geen gehoor zijde de Koningsrijksregering. Telkens wordt van de staten gevraagd naar hun standpunt over de Raft, terwijl ons standpunt onveranderd is gebleven. Sinds november 2021 is het proces van de Rijkswet Raft gestart en bijna een jaar is verstreken en de staten is nog steeds in afwachting van de nota naar aanleiding van het verslag hieromtrent. Hoe kunnen wij ons koloniale verleden verwerken, het democratisch deficit verkleinen, indien de beslissingen 9000 kilometer ver weg worden genomen zonder rekening te houden met de eigenaarschap, de wil, de autonomie, de zeggenschap en de inbreng van de landen. Momenteel vergt Aruba financiële situaties zeker de nodige aandacht. De COVID-pandemie heeft gezorgd dat wij genoodzaakt waren hulp te vragen via artikel 36 van het statuut. In ruil hiervan kreeg men liquiditeitssteun. Het wordt nu tijd om te definiëren welke van de ontvangen liquiditeitssteun hulp is, waarvoor artikel 36 van het statuut is verleend en welke terugbetaald dient te worden. Omwille van duurzaam herstel verzoekt land Aruba om tot duidelijke afspraken te komen van het terug te betalen bedrag, de periode en wanneer er een begin gemaakt moet worden aan de betalingen. Verder is het van belang om te overwegen om de bestaande leningen in te schrijven tegen lage rente. Dit zal Aruba helpen om zich financieel sneller te herstellen en waar Nederland over die periode verzekerd wordt dat Aruba financieel sterk genoeg is om de gedeeltelijke verleden COVID-leningen terug te betalen. Dit biedt Aruba de mogelijkheid om de hervormingen in een hoger tempo te implementeren, zodat Aruba weerbaar kan zijn tegen toekomstige overmachtssituaties. De kans om die discussies te voeren wordt ons door het IPCO verleend en laten wij van die kans goed gebruik maken. Ik dank u allen voor uw aandacht en wens u een zeer productief IPCO toe. Bedankt.